Wat weten we nog van de 80-jarige oorlog? Een tijd die ver achter ons ligt. Maar wel een door geweld getekende periode die Zeeland mede heeft gevormd. Centrale vraag in die tijd: kies je voor Spanje of Oranje? Nou, we staan hier bij het beeld van prins Maurits, de eigenlijke stichter van het huidige IJsendijk. In 1604 heeft hij de hele omgeving hier veroverd. Dit is een beeld van Guido Metzert en Maurits is afgebeeld aan een schaakbord. Dat heeft natuurlijk te maken met zijn strategisch vernuft. Ja, zonder Maurits zou heel Zeeuws-Vlaanderen er vandaag de dag compleet anders uitgezien hebben. Maurits, die bekend staat als een van de beste veldheren van zijn tijd, was hier om dit gebied terug te veroveren op de Spanjaarden, die het in 1587 hadden ingenomen. 1587 was een zeer penibele tijd voor het huidige Zeeuws-Vlaanderen. Al een paar jaar werden overal dijken doorgestoken, militaire inundaties. Dus het hele gebied kwam blank te staan, oftewel onderhevig aan het getij. Er was ontvolking, de mensen vluchtten weg. Op de markt van Oostburg kwamen de wolven uit de waterput drinken, volgens een bekend verhaal. Het was strijdgebied, overal werden forten en linies gebouwd. Kortom, het was een en al ellende in Zeeuws-Vlaanderen. In die periode verliep de opstand bovendien moeizaam. In 1584 was Willem van Oranje vermoord en Antwerpen, de belangrijkste stad in de Nederlanden, had zich na een lang beleg overgegeven aan de Spanjaarden, die geleid werden door een veldheer die minstens zo goed was als Maurits zelf. In 1587 was het tij ten gunste gekeerd van de Spanjaarden. Die rukten langzaam op vanuit het zuiden, want ze hadden een nieuwe troef in handen, Alexander Farnese, nieuwe landvoogd en kapitein-generaal van het leger. En dat was een militair genie die ook zeer diplomatiek was en hoffelijk. Bijvoorbeeld de Calvinisten tegen wie hij vocht, die gaf hij in het vooruitzicht: als jullie je overgeven en je wil je bekeren, gebeurt je niets. Wil je je niet bekeren, mag je ongehinderd vertrekken. En dat werkte natuurlijk. Zijn voorgangers en veel van zijn vijanden waren minder tolerant dan hij. En daarom maakte hij mede daarom zeer grote voortgang. En hij bedreigde nu zeer sterk het huidige Zeeuws-Vlaanderen. Door een mix van diplomatieke en militaire successen had Farnese grote delen van de opstandige Nederlanden weer onder Spaans gezag gekregen. De 80-jarige oorlog, de opstand, was eigenlijk een belegeringsoorlog. Open veldslagen, dat wilden de Staatsen en de Geuzen niet, want ze waren geen partij voor de Spanjaarden. Het ging om het onder water zetten van land, het aanleggen van forten en het belegeren van steden. En daar was Farnese een meester in. Hij had Gent al veroverd, hij had Antwerpen al veroverd. Dus dat was zijn grote militaire talent, dat hij inzag hoe de situatie was en dat hij niet dogmatisch was en dat hij zich voortdurend kon aanpassen aan het land waar hij was en de omstandigheden die daar heersten. Nou, door die verovering van Gent en vooral van Antwerpen in 1585 kwam er een enorme vloed vluchtelingen naar het noorden, Calvinisten en anderen die het niet met de overheid konden vinden. En dat is eigenlijk de basis voor onze gouden eeuw geweest in de noordelijke Nederlanden. Begin juni 1587 verschijnt Farnese met een leger van zo'n 8000 man voor de poorten van Sluis. De bezetting van Sluis, dus aan de Staatse kant, bestond uit ongeveer 800 Staatse soldaten en 800 Engelse, dus dat 1600 man ongeveer. Dat was natuurlijk veel minder dan die gigantische overmacht van Farnese. Farnese had het Zwin afgesloten ten noorden van Sluis met een schipbrug. Dus die hele stad was eigenlijk hermetisch ingesloten. De Spanjaarden deden ook aan bresschieten, met als doel om de muren of wallen van een bres te voorzien, zodat je daar makkelijk naar binnen kon trekken, dus steeds maar op diezelfde plek schieten. Dat werd ook weer gebruikt door de sluizenaren om uitvallen te doen, dus er werd hevig rondom die wallen gevochten. En de burgerij moest ook helpen, uiteraard, bij de verdediging van de stad en het versterken van de wallen. En het vreemde in Sluis was dat er ook een soort vrouwelijk detachement was, een Amazonenlegertje onder leiding van 2 vrouwen. Een van hen heette Catharina Roze en die hebben meegeholpen met het opwerpen van schansen. Zo hebben ze tussen het centrum van de stad
stad en het kasteel in het noorden bijvoorbeeld de Vrouwenberg of Venusberg opgeworpen schans. En nog een tweede schansje, dat heet het Kind van de Venusberg. Die waren zeer actief met schoppen en spaden in de weer. Maar ze hebben ook nog op de wallen meegevochten tegen de Spanjaarden. Dus dat is wel zeer bijzonder. Haarlem had zijn kenau Simons Hasselaar, die in heel de vaderlandse geschiedenis generaties lang heeft doorgeëchoed. Maar Sluis had toch ook zijn vrouwenlegertje. Maar dit zijn toch bijna mythische verhalen die samenhangen met de verdediging van Sluis. Toch moest Sluis zich na 3 maanden overgeven. Mede omdat allerlei plannen om de stad te hulp te komen op niets uitliepen. Toen Sluis zich overgaf was ongeveer de helft van de manschappen weg, gewond of dood. Dus dat zijn er ongeveer 800 van de 1600 in totaal. De burgerbevolking was er uiteraard ook slecht aan toe. Want het hoofddoel van belegering is natuurlijk uithongering. Je sluit alle toevoerlijnen af, zodat de mensen steeds hongeriger worden. En de hoop is ook bij de belegeraars dat er flinke besmettelijke ziekten uitbreken, zodat ze nog sneller afsterven. Maar het is een hele dramatische tijd geweest voor Sluis. Ja, de bewoners van het toenmalige Zeeuws-Vlaanderen die zaten tussen 2 vuren. En het was het beeld wat je ook elders in de Nederlanden ziet. De meerderheid was helemaal niet gediend van die fanatieke Calvinisten die een minderheid waren. Ze waren ook niet gediend van de Spaanse onderdrukking. Ze hadden maar 1 belang: overleven. En dat was natuurlijk moeilijk hier in dat geïnundeerde Zeeuws-Vlaanderen. Er vond een behoorlijke ontvolking plaats en dat is later weer herbevolkt met mensen vanuit de overkant van de Westerschelde, vanuit het noorden. En dat kun je nu nog steeds zien in grote delen van Zeeuws-Vlaanderen in familienamen die zowel ten noorden van de Westerschelde als hier in Zeeuws-Vlaanderen voorkomen. De grote ommekeer in heel deze streek van westelijk Staats-Vlaanderen is toch het jaartal 1604 geweest, toen Maurits kwam om Oostende eigenlijk te ontzetten. Het laatste steunpunt van de Republiek in het zuiden. Dat is volledig mislukt, maar hij heeft hier wel dit hele gebied bevrijd. Wat volgt is een periode waarin beide zijden overal kleine forten, schansen en andere versterkingen bouwden, die veelal verbonden werden met dijken. Dit stelsel van verdedigingswerken staat nu bekend als de Staats-Spaanse linies en is op veel plekken in Zeeuws-Vlaanderen nog terug te vinden in het landschap. Een bekend voorbeeld is dit dorp, Retranchement, dat zoals de naam al verklapt, is ontstaan uit zo'n versterkte verschansing. In 1604 kwam Maurits hier, hij legde hier voorlopige versterkingen aan. Later werd dat Fort Oranje en hier het Fort Nassau. En dat groeide langzaam uit tot een dorpsgemeenschap vanuit een soldatengemeenschap. Net zoals dat bijvoorbeeld is gebeurd ten noorden van Antwerpen bij het Fort Lillo. Dat werd later ook een dorp. Nou, datzelfde zie je hier in Retranchement en op andere plekken. Dus de militaire inundaties die heel het gebied onder water hadden gezet, die waren achter de rug. Er werd weer, toen de oorlog nog woedde, weer volop opnieuw ingedijkt. En Zeeuws-Vlaanderen ontwikkelde zich tot een heel nieuw gebied met een heel nieuw landschap. Dat kun je ook duidelijk zien. Hier in Zeeuws-Vlaanderen is het landschap totaal anders dan aan de overkant van de grens, waar die ontwikkelingen zich niet hebben voorgedaan. Grote polders, geometrische indelingen. En dat is een duidelijk teken van hoe het land niet alleen staatkundig en militair, maar ook geografisch totaal is veranderd.